De afgelopen dagen heeft mannengroep Bonaparte uit Beringen duizenden wafels gebakken om deze zaterdag te verkopen. Dit in het kader van een lenteconcert dat zondag plaatsvindt. We zijn hier wafels aan het bakken voor Bonaparte, de muziekgezelschap, vrienden, ja, kennissen van elkaar. En we hebben zondag een lenteconcert. En altijd voor het lenteconcert doen we wafels bakken en verkopen om het een beetje betaalbaar te houden. En hoeveel produceren jullie er hier? Wij produceren dus ongeveer een 6.000, 7.000. We bakken hier 3 dagen en dan hebben we die klaarstaan. En zaterdagmorgen dan komen allemaal die jongens van Bonaparte en dan gaan we de deuren langs en dan gaan we verkopen. De zanggroep organiseert zondag vanaf 1:30 een lenteconcert met optredens van Bonaparte, het Maasbreeds Mannenkoor, Timeless en het Overgordijn in de Wiekslaag in Beringen. De toegang is gratis. Meer informatie over de wafels en het bestellen vind je op omroeppnm.nl.